nu even het commando over voor 6 verenigingen aangetreden. Schutten, geef 8. Over. Presenteer geweer aan de Harmonie Sint-Cecilia de vraag voor het spelen van het Wilhelmus. Sorry, Koninklijke Harmonie Aurora voor het spelen van het Wilhelmus. Zet af, geweer. Op de plaats, rust. Dankjewel. Voor de opening beurt van Hoed Grevenbeek wil ik het woord geven aan de voorzitter van de stichtingsbestuur, de heer Notermans. Goedemiddag, dames en heren. Welkom. Toen Eendracht in 2013 het OLS had gewonnen en georganiseerd in 2014, stond ook in 2014 eigenlijk het ZLF op de planning. Het ZLF werd toen verschoven naar 2021, maar door de coronaperikelen werd dit verschoven naar 2024. Nu dus. De organisatie van het ZLF heeft ook nu weer voor verbinding en cohesie gezorgd. Bijna een jaar lang zijn heel veel vrijwilligers bezig geweest met de organisatie. De schutterij heeft deur aan deur vlaggen verkocht. Vrienden en bekenden werden gestimuleerd om vrijwilligers te worden. Het resultaat is er. Vele vrijwilligers om de ZLF-vlaggen te verkopen en wapperen feestelijk in het hele dorp als blijk van gastvrijheid voor de vele bezoekers van dit evenement. Ik wil graag alle vrijwilligers, sponsoren, grondeigenaren, overheden oprecht danken voor de geweldige medewerking die we als stichting ZLF 2024 hebben mogen ontvangen. Zonder hun hulp en steun hadden wij dit ZLF nooit kunnen organiseren. Rest mij nog wat getallen door te geven. Het feestterrein is ongeveer 4 hectare groot, het parkeerterrein 5 en we hebben 750 diensten aan personeel. Dit is de totale opbouw, catering, droog en nat consumptie. Ongeveer 12.000 lekkere Alfa bier, 4.000 snacks, 10.000 broodjes en nog veel meer. Schutters, ik wens jullie veel succes en een mooie dag vandaag met de wedstrijden. Dank jullie wel voor de aandacht. Dankjewel. We gaan van nu weer met de voorzitter van de Zuid-Limburgse Schutterfederatie, de heer Peter Berwin. Beste shuttersvrienden, vriendinnen en iedereen met de shutterij te maken, welkom hier in Grevenbeek bij de Schutterij Eendracht. Schutterij Eendracht, weet je, net gezegd wordt ook, het OLS, dus werk, kennen ze allemaal. In 1954 hebben ze het ZLF ook georganiseerd. Dat was, ik begrijp het, ook super geslaagd. Maar als je die mensen op zien hier op de wei aan het werk gezien, dan was het gewoon een eenheid. En samen kent ze veel meer als alleen, hebben ze steeds gezegd. Dat is geweldig, op welke manier waar ze hier alles op opgebouwd. Gij shutters, gij zit de hoofdfiguren van het shutterfeest, van het feest hier.
En dat we de CV's samen moeten maken. En samen best sterk. Alleen kan ze helemaal niks. Maar dat daarbij te zien weegt heel zeker. Want dan hebben we zo 2 harmonie, 2 schutterie, 2 katholieke protestanten. Alles hebben ze 2. Dat is duidelijk maken dat er een goede samenwerking in de vereniging zit. En daar ben ik echt trots op. Ik ben er trots op dat ik hier mocht staan namens de schuttersbonden van de 3 noordelijke, zuidelijke. Met veel plezier door dit werk altijd. Want als de vrouw zegt, als ze zich nou zelf afgeeft, ben ze nooit anders hebben ze nog altijd wat en met de kop erin te zeuren. Nogmaals, het is belangrijk. Ik ben nou toen een aparte kerel, dat ben ik ook. Maar samen gaan we samen maken en dat is allemaal heel goed. Het is een gezellig feest. En de 14 dagen geleden het OLS, afgelopen zaterdag, is het OLS geweest voor Wim de OLS. Er zijn toch 3 verenigingen van ons, uit de 3 bonden, die daar heel goed gescoord hebben. Helaas, we hebben een mail moeten geven, maar de 3 met die andere van onze bonden worden opgeraad. Te denken aan Opbicht, Wilder, en ja, wij hebben gedacht voor Oud van Moorvoort met 5 dames. Dat is toch super wat daar gepresteerd wordt. En dan gaan we ook vandaag, dat we naar huis gaan dadelijk, om 1 uur of 1 of 2 uur de klok meer te tellen. En dat we vaak denken, daar in Beek, daar was het weer super. En dat was zo haaien, dat is zeer zeker wel de 3 zuidelijke bonden samenwerken, samen knokken, samen maar iets het feest maken en dat de schutterie onder elkaar houden. Ik wens je een super feest en allemaal veel succes. Dankjewel Peter. En namens de gemeente wil ik het woord geven aan loco burgemeester de heer Geilen. Goedemiddag samen. Mogen jullie namens het gemeentebestuur van Sittard-Geleen hartelijk welkom heten hier in Grevenbech, of wie we dat hier zeggen, in Beeg, bij Schutterie Eendracht, die dit jaar het Zuid-Limburgs Federatiefeest mag organiseren. En als gemeente zijn we daar natuurlijk heel erg groot op. Eendracht deed ze de naam eer aan, want eendrachtig hebben de vrijwilligers de afgelopen weken hel gewerkt om vandaag dit prachtige feest neer te kunnen zetten. Vrijdagavond zijn ze al begonnen met een schoon programma. Gisteren, vlak voor de Hagelstein, waren ze verdig met het programma wat op de zaterdag liep. En vandaag hebben ze geregeld dat het dreug is bij deze openingsceremonie. En Eendracht past sowieso goed bij het Schuttersgilde, bij het Schuttersleven. Want er is natuurlijk competitie, er is rivaliteit, maar bovenal is er verbroedering, is er vriendschap en is er samen feest maken straks in de tent. En dat komt omdat we als schutters onderheen allemaal een gezamenlijke identiteit vinden. En het ZLF is ook immer weer, zoals wie het OLS, een feest van verbroedering. Een feest dat professioneel georganiseerd is hier in Beeg. Misschien heb je langs de weg en dan steeg je dat dadelijk bij de optocht. Die ventjes in hangen, weer doen het weer in Beeg. De PR-machine heeft volop gelopen om te zorgen dat er vandaag genoeg lui ook langs de kant van de weg zullen staan en straks naar de wijk komen. Want Beeg is een grootste organisator van het ZLF 2024. En als gemeente zijn we natuurlijk blij dat we daar Oosteenke aan hebben mogen bijdragen. En ook op de website zag de organisatie nog van ja, wie chic is het dat we dat samen kunnen doen in deze gemeenschap. Dat we een feest kunnen neerzetten dat de lui nog lang zal heugen en dat ook de grenzen van de gemeente zal overstijgen. En dat is wat we natuurlijk ook heel erg wensen. Maar ik zou eigenlijk nu al willen zeggen tegen de organisatie, de missie is geslaagd. Want je hebt een prachtig feest neergezet, hoe lu nog heel lang aan terug zullen denken. En het is ook een bijzonder jaar voor Eendracht. Eendracht besteedt dit jaar 150 jaar. De voorzitter van de bond zag het net al. 70 jaar geleden was hij ook het ZLF bij Eendracht. 10 jaar geleden het OLS. Volgende week is er nog bondfeest. Dus het kent eigenlijk niet op. We doen het weer in Beeg. Wordt volop waargemaakt. Dank aan al die vrijwilligers. En iedereen die wat voor meneer dan ook heeft bijgedragen. Om dit schone feest in de gemeente Sittard-Geleen te laten plaatsvinden. En tegen alle deelnemers wil ik zeggen. Ik wens je een sportieve strijd. En alle andere lui geniet ervan. En maak er een prachtig ZLF van. In Sittard-Geleen. In Beeg. Dankjewel. Nu heb ik een probleem. Ik zie meneer Pastoor niet of de mevrouw van de protestantse. En ze zien of u wil komen. Dat is dominee mevrouw Levers. Even improviseren, maar het gaat gebeuren.
Ik zal u voorgaan in gebed. Heer onze God, dank u wel dat we hier zo bij elkaar mogen zijn met de schutterijen, met al deze mensen. Heer, wilt u deze bijeenkomst zegenen? Wilt u hier in ons midden zijn? En geef ons ook een mooie optocht. Dat bidden we in Jezus' naam. Amen. Dankjewel. En dan is nu het moment aangebroken tot de voorzitter van het stichtingsbestuur de wedstrijden overdraagt aan de voorzitter van de Zuid-Limburgse Schuttersfederatie. Heren, via een ferme handdruk wil ik vragen om dat te bekrachtigen. En dat betekent dat we kunnen gaan beginnen. En het allerbeste is altijd, als we de fias beginnen, is het Limburgs volkslied. En dat geef ik graag het woord aan, of de muzikale woord aan Harmonie Sint-Cecilia van Beeg. Je mag mitzingen. Schutten, geef 8.